Toen ik het die week had gemaakt, op vrijdagmiddag, zo dat was na 6. Dus ik heb pa staan buiten met die barbecue staan. Toen zei hij nog, zoals hij zei, die fucking kan uit mijn oren. Vraag me nog, wat ik kan, wie nou, misschien nog nadenken, om te komen, vind ik me aan de kant op de stoel. Want ze me nog aan het kleren aan, vraag nog naar, zomaar nog zelf aan. Ik had nog hij kleren aan. Nou zie ik, dan zie ik niet staan op de slaapheid op. Maar het is nog gelijk aan oneren. Hoe mensen dan nou? Precies, hij. De school uitgekomen, waar uitgetrekken, zei ze. Daar gaan we nog pap maken. Ze is toch uit die. En ze is aan mijn keertel om bij dat op te gaan zetten. Hij zei, nou Raki hoor, hij goed stepaat op je papai. En voor hij nog een paar kan schrijven, en toen gaan ze dan nou. Als hij visa met die barbecue in de kamer en zus, omdat het zo huilen. Maar zo hoor hij niet. Zij zei, wat de eentjes, 5 op eentjes. En na zijn respons terug, maar nou, oma staat in de venster en zij stief van gereld uit de eentjes. Zo hij verder op is normaal, ze koos ik er nog weer terug. Maar na een rakje zei hij, en ze zijn nog niet terug aangekomen. En hij staat nu buiten en vraagt of ik kan eens buiten wat hij gereld met haar schil. Ik heb niet van testen gezien wat de kantoor zijn. Alles is toen niet. Lauw zei van zeggen, nou kan je nog vragen zien de laat. Als hij nou, ze zijn nog om mijn pap te maken. Hij komt weer aan. En met de tijd heeft zij wakker geschrikt. Ik ben al in en gevraagd. Daar waakt dit. En hoe laat is het? Maar het moest nog wel een routine. Ze gaan naar school in. Nou, zij weet dat ze bij de huis is. Tijd wanneer het testen komt, als ze laat tijdje bij de huis, dan gaat ze om naar de organisatie toe. En dat is om ik daar bij nu op. Als ze dan voor de organisatie naar alle projecten met de kinderen doen en dan heb ik van voeden. Zo, hij zei toch van, kijk je buiten, dit is uitgegaan, maar dit is nog eens teruggekomen. Zij is toch uit en ze is aangekomen en ze zit er buiten. En ze zei, daar gaan bezig, de hele zijn kijken, dat is nog een goed, een vrouw wat ik me niet goed kan zien. Zij toen nog goed is met alle en alle kostjes. En dan zal ze nog altijd kijken bij haar zit. En dan zal ze nog TV kijken of zo, doen wat even. Nou, ze is teruggekomen en gezegd, daar is ze gedaan. Maar ik ga nog naar maat toe, zei ze nog. Nou, zei hij, kijk hoe wat hij dit in de pad zien. Kijk, zij is hier, maar altijd die oor kan gaan en voor wat mensen. Nou, alles altijd zo'n spanningje wat samen bewegen, zoals het tijd was. Alle toen op een bier, en Tim zijn het al teruggekomen. Tim zijn zei toen, Tees naar was hij bij mij. Uit bier omgevraagd ik kan zitten, dan heeft Tees nog gezien, die was Tees naar bij mij. Alle zei toen niet. Die oude bij de huis, net achter bij die winkel, zei toen, die tijd waar hij uitkwam met zijn rolstoel, daar was een kar wat opgetrokken begon, hij toen beken ik alweer. Hij zei het vaak gezien papa is dat, maar ik kan niet zien dat de richting is van als je papa alle gaan, moet je afzwaaien of ze moet over het pad gaan. En iemand wat om die draai bij het pad blijft, wat die kant op beweegt, zij het af van die pad kon stappen, maar ik kan ook eens zien wat de richting is. Ik heb toen, na ik lag luisteren wat hij gezegd, weer uitgegaan en verder rondgegaan. Ik was bij die ene klasmaat van wat ik wist in de klas bij, dat was de eerste keer bij de nieuwe school. Ik vraag aan, waarom ze niet wat testen, was hier niet. En ik heb wel die altijd buiten gespeeld, maar zij was hier niet. Ik vraag, was ook samen bij ma, wat naar ma toe gaan in de kamer. Ik was terug, ik was toen als de eerste toen, ik vraag, de eerste was steeds na vandaag hier. Nee, zij doen vooral net maandag. Zij was hier daar. Nou kom ik weer terug, maar nou zo komt zij ook samen uit in die dochter. En nou zie ze ook niet meer waar kan zij dan wezen. Want ik zie het onmiddellijk van, die pa die kan het van na toe weer weg. En die een dochter van haar vrouw ze nou rond, waar die mensen wat zo rond staan. Die hebben het testen gezien en allemaal zei toen net nee. Ik teruggekomen huis toe, dus ik zomaar om het draai van haar. Die mensen om het draai, ze kunnen spelen ook altijd doen. Die een oude zei toen, zij was daar, maar ze is nog samen met die andere maat, dus weer samen met alle kennis van die pabel en die flitsen. Ik zei toen nog maar ook, laat ze toe dat hulle flitsen toe gaan. Ze weet, het is gevaarlijk, kijk je tijd. Die mensen schieten en zo. Hij zei nog, nee, alles nou op pad. Ze hebben wat op pad te wezen en ze kennen tijd dat ze naar paard toe gaan. De tijd dat ik terugdraai naar de toe op pad, ik roep een auntie voor mij terug naar huis toe. Ja, het is dan een rolstoel. Die auntie vraagt mij, wie zoek ik? Ik zoek mijn dochter Tisna. Ze speelt altijd met die kennis. Ze zei toen, ik ken jouw dochter, maar ik ken muziek van mij niet. Ze zei, nou, die mijn dochter, precies als ze. Maar wat ze weet is, Muska was daar. En Muska was in de kamer bij haar. Nou, vraagt ze van mij, wat is mijn kindse naam? Ik zei, Tisna. Dus ze zei, weet je dat daar, Tisna genoemd was in de tijd waar die kennis gespeeld had. Maar ze weet, Muska was daar, want Muska vraagt nog of zij in een maaike daar kan bij haar kan slapen aan. Maar dat was ze, Tisna was. Maar ze zei toen ook, als ze terugkomt, zal ze vanaf daar Tisna en dan zal ze van ze van huis toe komen. Ik heb toen teruggekomen daar en ik zei, ja, op een pad naar een vrouw huis toe, ook kennis waar die komt. Ik kon totaal zien, nee, die oppas die kennis, als ze niet die al voor in haar. Ik
dink toe maar waar kan die kind wees? Ek is weer oor, mami is al besig. Ek is weer oor na die kind toe na klas. Ek vra toe vir haar, is daar miskien nuwe maatjies wat teeste by die skool en praat? Julle het mos nou ander vereniging ontmoet, en hulle is mos nou in 'n ander klas.